moet dan vandaag eens gaan gebeuren voor FC Emmen, zou je denken. Nou, de punten die ze dit seizoen gepakt hebben, alle vier zijn in uiterste tijden gepakt. Telstar uit, 1 puntje. ADO Den Haag uit, 3 punten. En Helmond Sport nadat ze begonnen met 3 nederlagen. Vorige wedstrijd tegen Jong PSV gewonnen met dezelfde opstelling met Van der Sluis en Rijt. Dat zijn de backs waar de afgelopen weken aardig wat belangstelling voor was. Maar Helmond Sport heeft ze toch aan boord weten te houden. Gooselink is de clubtopscorer, heeft er 2 gemaakt. De andere 2 goals werden gemaakt door Van der Meer en Van Landschoot. Helmond Sport 19e. De Kattenmeppers 3-4. De wedstrijd die onder leiding staat van scheidsrechter Roosendal. Bij de aanvoerders Robin van der Meer. En aan de andere kant Jeroen Veldmaten. Die nog een kortstondig verblijf hier op de Braak kende als speler van Helmond Sport. Opstelling van Emmen. Waar Lorenzo Burnett geblesseerd raakte op de trainerlast van zijn lease. Is er derhalve niet bij. Hardeveld is zijn vervanger. Dus de Jadio speelt rechtsback. Want daar is het nog een beetje stuivertje wisselen. Scholten staat op 10. Bernardo een vlak daarachter en Van Ooyen en Bijleveld vanaf de zijkanten voor Spits Hilterman. Natuurlijk Van Ooyen en Bijleveld, beide niet echt buitenspelers. Maar de diepte moet dan vanaf de 10 positie van af school te komen. Om te kijken of er ook nog wat steun is voor clubtopscorer Jerdy Hilterman. Die heeft er 3 gemaakt, zeker nog. Er is geen enkele andere speler van Emmen die dit seizoen een doelpunt heeft gemaakt. Emmen de minst scorende ploeg. De keukenkampioen divisie met 3 treffers. Alle 3 kwamen dus van Hilterman. De man die overkwam van FC Utrecht. Gooselink. Is Veldmaten. Miguel. Hilterman. Van Ooyen is ook mee in de 16. En deze is voor Haverkot. Van Ooyen. Nu tussen 4 van Helmond Sport, Bernardo. Nu kan het snel met Vlak. Hilterman, de bewegingen en het schot van Vlak. Hij heeft een aardige pegel in de benen. Dat hebben we vorig jaar een aantal keer gezien. Heeft het nog niet helemaal dit seizoen. Maar ja, dat geldt niet alleen voor Vlak. Maar de verkeerde keuze die Bernardo maakt. En zo kan Helmond Sport eruit met Gooselink. Lijkt bij Helmond Sport allemaal wat directer te gaan. Van Landschoot. Dit is een gevaarlijke bal namelijk. En dit levert de eerste echt serieuze kans van de wedstrijd op voor Bossiers. Bij Emmen breien ze wat. Hebben ze wel veel balbezit. Maar komt er weinig uit. Het directe rustspel is van Helmond Sport. Dat moeten ze ook wel. Want ze weten dat ze minder de bal hebben. En dat levert in ieder geval de beste kans tot nu toe op. Hilterman, voordeel, Vlak. Van Ooyen steken, ja, zeker, Hardeveld. Hilterman voor de goal, maar dan komt de bal niet. Omdat hij voor Haverkotte is. Bijleveld. Goeie bal, Hilterman. Hilterman! In het zijnet. Via Mike Haverkotter. En zo valt er nu gewoon weer een kans te noteren. Bal van Bijleveld, prima gedaan. Hilterman en de redding van Haverkotter. Rijdt. Hilterman, Scholten, Vlak voor het schot. Dat zie je wel een beetje aankomen. Is die bal nog even van richting veranderd? Dat levert dan een corner op. De keeper blijft staan en dan is de kopkans daar voor Hilterman. Rijdt. Van Keijlegom in één keer knikken. Nee, dat gebeurt niet. Dan wordt hij dan in de rug gelopen. Dat vinden de Helmond Sporters wel.
deze paas van Boyd Rijt. Dan heb je toch inderdaad het idee dat deze jongeman een duw in de rug kreeg. Schot. Harderveld. Een tweetje met vlak, dan kan hij met links voor. En deze teruggetrokken voorzet is een prooi voor Van der Meer. Die valt precies verkeerd voor Miguel. En daar kan Helmond Sport er nu van profiteren. Met Houten Kieten die bal niet lekker meekrijgt. Oh, ruimte heeft om vervolgens nog wat te verzinnen. Houten Kieten. En daar helemaal vrij. En daar de voorsprong. En zo komt Helmond Sport op 1-0. Heel veel ruimte om die bal te geven, Houten Kieten. En dan is het Van Landschoot die er 1-0 van maakt. De voorsprong. Nou ja, misschien tegen de verhouding in. Maar ja, wat zou het als je het voor elkaar krijgt om dat te doen wat je tegenstander niet doet. Namelijk het doelpunt maken. Hier houdt de keeper, krijgt die bal helemaal verkeerd mee. Maar ja, krijgt alle tijd, alle ruimte om wat te verzinnen. Om die bal voor te gooien. En dan valt die bal over vlak heen. En is het Van Landschoot met zijn tweede van dit seizoen. En de voorsprong is voor Helmond Sport. Van Keijlegom om er al heel snel 2-0 van te maken. Oeh, schiet hem naast. Wat een grote kans. Heel veel groter ga je ze niet krijgen. Van Keijlegom, een paar seconden maar na de openingstreffer, is hij daar weg en is hij sneller dan Veldmaten. En prikt hij hem net naast het doel van Brouwer. Dit had de 2-0 moeten zijn. Ja, het speelveld wordt er natuurlijk niet groter op. De voorsprong van Helmond Sport. Bernadou. Bijleveld. Overtreding, vrije trap voor FC Emmen. Klusje voor Veldmaten. Ja, Van Ooyen kan er natuurlijk ook. Veldmaten legt de bal neer. Dan kun je wel het een en ander uit afleiden. Vijfmansmuur. Timmermans ook van Veldmaten bestudeert waar hij die bal naartoe kan sturen. En heeft dat succes? Nee, dat heeft het niet. Veldmaten. Harderveld. Dit is goed gespeeld van Emmen. Balletje terug van Ooyen. En dan is daar de redding. De kans voor Scholten. Om Emmen op 1-1 te tellen. Eigenlijk een goede aanval. Waarbij de zijkanten werden gezorgd. Veldmaten. De beweging is daar bij Harderveld. En dan is dat via Van Ooyen Scholten die de kans krijgt. En bijna daar, ja, krijgt hij hem in de loop mee van Houten Kieten. Dan kan er nog wat worden. Nu wat ruimte aan de andere kant. Omdat Helmond Sport aanvallend aan het denken was. Nu moeten ze rap verdedigen. En dan hebben ze heel snel veel mensen terug. Toch is het balbezit nog voor Emmen. Van Ooyen. En een geweldige redding van Haverkotte. Goed schot van Ooyen. Ja, en Van der Meer bedankt daar zijn keeper en de wacht. Want die haalt hem er prima uit. Het was al in de hoek waar hij stond. Weliswaar. Maar toch kreeg hij wat hoogte mee. Wissels bij Emmen vlak naar de kant. En Joel van Kaam is zijn vervanger. En ook Rosario eruit op Fiki voor hem in de ploeg. Dan denk ik dat Van Kaam voor Rosario komt. En Tofiki voor vlak. We gaan het zien. Aan de andere kant ook een wissel bij Helmond Sport. De steeds fitter wordende Dylan Seys.
Komt zo dadelijk eerst die corner tegen. Verdedigen met hier de mogelijkheid voor de man die net in de ploeg is gekomen. Die schiet meteen op de paal. Dat is Joel van Kaam. Dat was een entree geweest, zeg, voor Emmen. En dan gaat Emmen hier weer een nederlaag leiden. Dat is al de derde verliesbeurt van dit seizoen. En dat in 5 wedstrijden. Zo wint Helmond Sport hier met 1-0 van FC Emmen.